Ganesh is een jongetje van 8 jaar. Hij woont in een arm gebied in India. Ik sponsor hem via het World Vision sponsorprogramma. Waarom? Omdat rijk zijn betekent dat je verantwoording hebt. Omdat armoede betekent dat er geen recht wordt gedaan. En omdat ik met eigen ogen heb gezien dat het World Vision sponsorprogramma verder van een druppel gloeiende plaat is. Het werkt, het is duurzaam en het raakt me. Het raakt me persoonlijk. Ik steun een project in India. Ik ken iemand uit India en die iemand heet Ganesh. Wat me vooral geraakt heeft is hoe World Vision de armste van de armste helpt. Zoals vrouwen die soms op hun 13e al beland zijn in de prostitutie. Omdat hun ouders te arm waren en hun dochter verkopen. De maatschappij kotst deze meisjes uit. Niemand geeft om ze. Er is geen toekomst meer voor ze. Maar World Vision is er en draagt zorg voor ze. Door ze een opleiding te geven of door ze een lening te geven, zodat ze een eigen winkeltje kunnen beginnen. Maar ze dragen vooral zorgen voor hun kostbaarste bezit, namelijk hun kinderen. World Vision vangt in de nachtopvang kinderen op. Ze krijgen er eten, ze krijgen er scholing. Maar vooral krijgen deze kinderen liefde en aandacht. Een groot probleem in India is water. Er is soms te veel door overstromingen. Maar grotendeels is er te weinig water. Dat betekent 6 uur lopen voor schoon drinkwater. Samen met de lokale bevolking bouwt World Vision waterputten en zorgt voor dammen. In plaats van water halen, gaan de kinderen naar school. En in plaats van buikgriep hebben van ongezond water, spelen de kinderen. Ik ben in het huis van Ganesh. En Ganesh is onze sponsorkind sinds 2 maanden. We hebben net cadeautjes gegeven en we hebben hem allerlei vragen gesteld over hoe zijn leven is en wat hij allemaal doet. En Ganesh gaat naar school. Nou, World Vision is hier bezig eigenlijk met 2 dingen. 1. Er is hier een groot gebrek aan water. En dat is voor elk mens, maar juist ook voor deze mensen natuurlijk fundamenteel, dat dat er wel is. Plus daarbij stimuleren ze gezinnen, ouders, om hun kinderen, zoals Ganesh, naar school te laten gaan. En ze een goede opleiding te geven, zodat ze uiteindelijk ook hun eigen bestaan op kunnen bouwen. En zoals World Vision dat hun leven helemaal ten volle benut kan worden. U kunt... voor 30 euro in de maand, waar praten we over, het is niks, kunt u een jongen als Ganesh of een meisje of een van de kinderen hier om mij heen, kunt u steunen, zodat ook hun leven zeg maar toekomst krijgt. Daar zijn ze van bedoeld, want God heeft ze niet voor niks gemaakt. En, wat wij kunnen doen is met al onze rijkdom hen steunen en hun gezinnen, en zodat ze een prachtige toekomst hebben. Ik heb het met eigen ogen kunnen zien. Je kunt echt een verschil maken. Het is geen ver van je bedshow. Je kunt vandaag een kind, de familie en de omgeving een betere toekomst geven. Net zoals ik dat doe met Ganesh. Wie geef jij vandaag een kans? Kijk op www.worldvision.nl of spreek mij aan. Bram Rebergen, ambassadeur van World Vision.